het strand. Peppa en haar familie gaan naar het strand. Peppa en George vinden het leuk om naar het strand te gaan. Wat een hoop spullen. Als we maar niets vergeten straks als we hier weggaan. Zonnebril, strandtas, handdoeken, emmers en schepjes en een gestippelde bal. Goed, maar voor je gaat spelen moet je je wel goed insmeren. De zon is erg heet, dus moeten Peppa en George zich insmeren met zonnebrandolie. Laten we deze bal eens uitproberen. Die doet het dus. Ho, ho, ho. Wat een mooie gestippelde bal. George, als jij de bal gooit, zal ik hem vangen. George, vangen! Oh jee, George is te klein om de bal te vangen. Is niet erg, George. Hebben jullie zin om te gaan pootje baden in zee? Ja, leuk, papa! Kom, we doen je zwembandjes om. Klaar is, Kees. Je ziet er stoer uit met je zwembandjes, George. Nu ik! Goed. Nu kunnen we in het water spelen. Is het water koud? Het is heerlijk warm. Rustig aan. Jij begon ermee, papa Big. Wow, genoeg gespetterd lijkt me. Papa, het is leuk om op het strand te zijn. Peppa en George zijn dol op het strand. Iedereen is dol op het strand. Peppa, George, gaan jullie nog met jullie emmer en schep spelen? Ja, graag, mama. Papa, mogen we je ingraven in het zand? Nou... Alsjeblieft, papa. Oh, oké. Jippie! Peppa en George graven papa Big in het zand. Rustig aan. Zo. Jij kan nu niet meer weg. Hoho, mijn hoofd wordt een beetje heet. Mag ik mijn strooien hoed? Nou, zeg eerst alsjeblieft. Mag ik alsjeblieft mijn strooien hoed? Ja, dat mag, papa. Dat is fijn. Misschien doe ik even een klein tukje nu. George, kom, we bouwen zandkastelen. Peppa en George gaan zandkastelen bouwen. Eerst doen we zand in de emmers. Kijk, zo. Dan keer je snel de emmer om en tikt erop. Je tilt de emmer op en tadaa! Een zandkasteel. En tadaa! En nog een zandkasteel. Peppa, George, we gaan naar huis. Zorg dat we niets vergeten. Even controleren of we niets vergeten zijn. Handdoek, strandtas, zonnebril en de gestippelde bal. Alles is er dus. En toch zijn we nog iets vergeten. Tuurlijk, we vergaten de hoed. Papa, we vergaten papa. Ja, we vergaten papa Big. Wat? Papa, we lieten je bijna achter. Maar George vergat je niet. Nou, goed dat George me niet vergeten is. George drinken limonade. Wat een lawaaiige biggetjes. George, moet je al die kleine belletjes zien? Ik kan grotere bellen maken.
Peppa blaast bellen in haar limonade. Bellen! George wil ook bellen blazen. Peppa, George, niet met jullie limonade spelen. Sorry, papa. Peppa, als je bellen wilt blazen, doe dat dan maar liever met je bellenblaas. Ja, goed idee, mijn bellenblaas. George, laten we gaan bellenblazen in de tuin. Peppa laat George zien hoe je bellen moet blazen. Eerst doop je de steel in de bellenblaas. Dan haal je diep adem en blaas je. Bellen! George, nu is het jouw beurt. Doop de steel in de bellenblaas. Haal hem eruit. Haal diep adem. En blaas! George blaast zo hard als hij kan, maar hij raakt buiten adem. George, je hebt niet hard genoeg geblazen. Ik weet wel hoe George bellen kan maken. Doop de steel in de bellenblaas, haal hem eruit en zwaai ermee rond. Bellen! Het gaat nog beter als je ermee remt. Wacht op mij! George vindt het leuk om bellen te maken. En Peppa vindt het leuk om ze te laten knappen. Ik ben dol op bellen. Oh nee, de bellenblaas is op. Papa, mama! De bellenblaas is helemaal op. Geen paniek, Peppa. Ik heb al een idee. Mama Big, wil je even een emmer halen? Ja, papa Big. Peppa, haal jij wat zeep? Ja, papa Big. George, haal jij mijn oude tennisracket? Een emmer? Wat zeep? Een tennisracket? Wat is papa Big van plan? Eerst moet ik water hebben. Nu de zeep. En nu het tennisracket graag. Dank je. Let goed op. Oh, wow. Papa Big heeft zijn eigen bellenblaas gemaakt. Kom mee allemaal. Voorzichtig, papa Big. Straks val je nog. Komt wel goed. Wow. Is alles goed, papa Big? Ja, ik ben nog heel. Wow. Papa Big heeft de grootste bel ooit gemaakt. Oh nee, ik heb al mijn bellenblaas geknoeid. Dan kunnen we nu dus geen bellen meer blazen. Maar we kunnen wel in de modderpoel op en neer springen. Kijk! De bellenblaas van papa Big heeft een grote modderpoel gemaakt. Hoera! Peppa is dol op springen in modderpoelen. Kijk! Door de bellenblaas komen er allemaal bellen in de modder. En Peppa is dol op springen in modderpoelen met bellen. Iedereen is dol op springen in modderpoelen met bellen. Sterren. Het is bijna bedtijd. Mama Big, papa Big en Peppa drinken een grote beker warme melk. George, waarom heb je je ruimtepak aangetrokken? Je moet nu toch je pyjama aan? George houdt van alles dat over de ruimte gaat. Oh, George, om je melk op te drinken moet je ruimtehelm af. Bedtijd, biggetjes. 'S Avonds luistert George graag naar zijn ruimtemobiel. Niet weer de ruimte, hè? Dat is zo saai. De ruimte is toch niet saai?
Denk aan alle sterren. Nou, ik zie anders helemaal niks. Het is veel te donker. Je kunt de sterren beter zien als je buiten bent. Kunnen we dan nu naar buiten gaan? Peppa, je loopt toch al in je pyjama? Maar wacht, als je je jas nou over je pyjama aantrekt, dan kunnen we voor deze ene keer wel naar buiten. Hoera! Papa, waarom ga je nu op de grond liggen? Zo kun je de sterren het beste zien. Kijk eens naar die sterren daar. Trek maar een lijn van de een naar de ander. Die heet het steelpannetje. Oeh. Ja, en de twee laatste sterren wijzen naar de polster. Wauw! Polster, polster, zo heel hoog en zo alleen. Ik wiel er met de auto heen. Maar Peppa, de sterren zijn toch veel te ver hier vandaan? Zijn ze nog verder dan het strand? Oh ja, maar ze lijken veel dichterbij door een telescoop. Hebben wij eigenlijk een telescoop? Nee, maar opa Big heeft een hele goede telescoop. Kunnen we dan misschien nu naar opa's huis toe? Het is al veel te laat. Misschien kunnen we voor één keer wel gaan, papa Big. Hoera! Het is voor het eerst dat Peppa en George zo laat in de auto zitten. Kijk, we volgen nu de polster. Polster, polster, glinstert mooier dan de maan. Wijs maar hoe we moeten gaan. De hele familie Big is aangekomen bij het huis van oma en opa Big. Oh jongens, ik hoop maar dat oma en opa nog niet naar bed toe zijn gegaan. Wat doen jullie hier nou op dit late uur? We willen de sterren graag zien. Peppa en George willen heel erg graag door jouw telescoop kijken. Ik snap het. Kom mee dan. Op naar de nok van het huis allemaal. Hier staat ze dan, ouwe Bessie. Wauw. De hobby van opa Big is naar de sterren kijken. Goed, wie wil er het eerste kijken? Ik! Oeh, de polster. Wij zeelui gebruiken hem om de weg naar huis terug te vinden. Papa gebruikte hem om de weg hierheen te vinden. Zijn er ook nog andere dingen in de lucht? Ja, dit is een planeet die heet Saturnus. Wauw, wat zijn dat voor mooie ringen? Die zijn gemaakt van rotsblokken en ijs. Op Saturnus is het heel erg koud. Dan kunnen we een sneeuwpop maken, George. Snel, kijk. Oh. Dat is een vallende ster. Nu mag je een wens doen. Ik wens dat als George later groot is, hij zijn eigen raket heeft en dat hij mij dan meeneemt de ruimte in. De verjaardag van papa Big. Vandaag is papa Big jarig. Papa Big moet naar zijn werk. Papa, ik wou dat je niet naar je werk hoeft op je verjaardag. Ik ook niet. Maar ik kom zo snel mogelijk weer naar huis. Tot straks allemaal. Tot straks, papa. Terwijl papa Big naar kantoor is, gaan wij alle verjaardagsverrassingen klaarmaken. Eerst maken we een grote verjaardagstaart. We beginnen met boter en suiker en bloem. En dan een eitje erbij. En het belangrijkste van alles, de chocoladestukjes. Oeh. Mama Big maakt een chocoladetaart. Papa Big is dol op chocoladetaart. Nu ga ik dit roeren. Mama, mag ik roeren? Graag, Peppa. Peppa is dol op roeren. En George staat ook al klaar. Dank je, George. Nu is het genoeg geroerd. Zo, de chocoladetaart voor papa Big. Hoera! Nu nog even laten bakken in de oven. Mama, mag ik de lepel aflikken? Ja, jij mag de lepel aflikken en dan krijgt George de kom. Yippie!
Peppa en George zijn dol op chocoladebeslag. Arme papa Big, nu mist hij alle lol. Mama, mag ik papa op kantoor bellen en hem feliciteren? Dat is een heel goed idee. Dit is het kantoor waar papa Big werkt. Hallo, met meneer Konijn. Mag ik misschien met papa Big spreken? Het is voor jou, papa Big. Het klinkt belangrijk. Hallo, u spreekt met papa Big. Fijne verjaardag, papa! Gefeliciteerd! Dank je, Peppa. En niet te laat thuiskomen, papa. Tot straks. Tot straks. Gefeliciteerd, papa Big. Dank je wel. We hoeven nog maar één ding te doen voordat papa Big thuiskomt. Ja, papa's verjaardagsverrassing. Shh, George. Niet vergeten, het is een geheimpje. Peppa en George dragen een emmer met water. En mama Big heeft allemaal ballonnen. Ik vraag me af wat die verjaardagsverrassing voor papa Big is. Papa is thuis! Snel, gauw terug naar huis. Papa Big is klaar met werken. Hartelijk gefeliciteerd, papa Big! Bedankt hoor, jongens. Wauw, wat een hoop kaarsjes zeg. Omdat je al zo heel erg vreselijk oud bent, papa. Je moet wel al je kaarsjes uitblazen in één keer. Ik ga mijn best doen. Hoera! En hier is je verjaardagscadeau. Dank je wel. Nieuwe laarzen. Fantastisch. Meteen proberen. Peppa, George en mama Big hebben hun laarzen aan. En papa Big heeft zijn verjaardagslaars aan. Hij heeft een klein modderpoeltje gevonden. Eens kijken of deze laarzen wel goed zijn. De modderpoel is iets te klein voor papa Big. Ik heb toch liever een grote poel. Kom dan maar even hierheen, papa Big. Oeh, wat is dit? Dit is jouw speciale verjaardagsverrassing. Wat zijn die twee van plan? Een grote modderpoel, papa. Fantastisch. Mijn verjaardagslaarzen zijn perfect, hoor. Willen jullie er soms ook in mijn verjaardagsmodderpoel? Papa Big is dol op springen in modderpoelen. Iedereen is dol op springen in modderpoelen. Dit is de leukste verjaardag van mijn leven. Slaapfeestje. Het is al laat. Peppa is op weg naar een slaapfeestje bij Zoe Zebra thuis. Hallo Zoe. Hoi Peppa. Welkom op mijn slaapfeestje. Ik haal je morgenochtend weer op. Tot morgen, Peppa. Dag. Kelly, Suzy en Olivia zijn er al. Hallo allemaal. Hallo Peppa. Ik heb Teddy bij me. Hallo allemaal. Zoe heeft haar speelgoedaapje. Oeh. Olivia heeft haar kikker. Kwak. Suzy heeft haar uil. Oehoe. En Kelly heeft haar wortel. Wortel. Meneer Zebra zit televisie te kijken. Dat is beter. Hé, ik zat naar iets te kijken. Maar dat was een beetje saai hoor, papa. Meneer Zebra moet nu gaan slapen. Hij moet morgen weer vroeg op om de post te bezorgen. Dat is waar ook, mama Zebra. Niet te lang opblijven. Welterusten, mama. Peppa en haar vriendinnetjes gaan in hun slaapzak liggen. Zoe's kleine zusjes, de tweeling Zuzu en Zaza, willen ook bij het slaapfeestje zijn. Dit slaapfeestje is alleen voor grote meisjes. Ze zijn zo lief en schattig. Mogen ze blijven? Oké. Maar dan moeten jullie beloven dat jullie wakker blijven. Dat beloven we. Wauw, een piano. Ik zit op piano.
zijn. Anders kan meneer Zebra niet slapen. Hup, vlug je slaapzak in. Wat zullen we nu gaan doen? Op slaapfeestjes is er altijd wel een eetfestijn. Wat is een eetfestijn? Dan eet je dingen in het geheim. Oeh! Ik hou wel wat lekkers, maar we moeten heel erg stil zijn. Sst, Susie! Sst, Peppa! Stil nou! Mevrouw Zebra is wakker geworden. We hebben het beste eetfestijn van de hele wereld. Wat is hier aan de hand? Jullie maken meneer Zebra wakker. Wie van jullie kan er een mooi verhaaltje voor het slapen gaan vertellen? Ik! Ik ook! Ik begin wel. Er leefde lang geleden een heel erg klein veetje. Nu ben jij, Peppa. En ze woonde in het grote bos. Ze was werkelijk prachtig. En ze had een toverstokje. Mooi hoor. Jouw beurt, Olivia. Wat gaat er nu gebeuren? Tja, dat weet ik dus niet. Zeg gewoon wat er in je opkomt. Zolang het maar niet saai is. Oké. Het kleine veetje ontmoette een groot monster. En die zei... Hé, dat is ze! Wat is dit voor lawaai? Oh nee, het lawaai heeft meneer Zebra wakker gemaakt. Sorry, papa. Het kwam door het veeënverhaaltje. En het enge monster. Maar we willen graag weten wat er verder gebeurt. Ja, dat snap ik. Het monster zwaaide met zijn grote harige klauwen. Ah. En hij stampte dreunend met zijn grote harige voeten. Oeh. En hij zei... Twinkel, twinkel, kleine ster... O, wat sta je hoog en ver. Iedereen is in slaap gevallen door het liedje van meneer Zebra. Een koude winterdag. Het is heel erg koud vandaag. Peppa en George hebben hun mutsen, sjaals, jassen, wanten en laarzen aan. Kijk, George. De bomen hebben helemaal geen blaadjes. In de winter laten de bomen hun blaadjes vallen. Peppa en George hebben een modderpoel gevonden. Oeh. Peppa en George zijn dol op en neer springen in modderpoelen. Ik eerst. Het is zo koud dat de modderpoel bevroren is. Hij is heel erg glad. Dit is niet grappig. Daar heb je mama Big en papa Big. Oh, mooi. Een modderpoeltje. Papa Big is dol op springen in modderpoelen. Stop, papa! Dat scheelde niks. Gelukkig kan ik goed mijn evenwicht bewaren. Papa, de modderpoel is helemaal bevroren. Dus kunnen we er vandaag niet in springen. Dat geeft tot niets. Zullen we dit brood aan de eendjes voeren? Ja! Peppa en George zijn dol op de eendjes voeren. Hallo eendjes, wij hebben wat brood voor jullie. De eendjes zijn dol op brood. Oh! Het is zo koud dat de vijver helemaal dichtgevroren is. En ijs is heel erg glad. Sorry dat we jullie uitlachen, mevrouw Eend, maar het zag er echt heel grappig uit. En nu begint het te sneeuwen. Sneeuw! Peppa en George zijn dol op sneeuw. George, laten we sneeuwvlokken vangen. Peppa en George zijn sneeuwvlokken aan het vangen. George heeft er eentje te pakken. Maar Peppa heeft er ook eentje. Daar komt Susie Schaap aangesleept. Wee! Hallo, Peppa. Wauw! Susie, dat ziet er leuk uit. We zijn aan het sleetje rijden op de grote heuvel.
Er ligt daar een dikke laag sneeuw. Zullen we de grote heuvel opklimmen en naar het sleetje rijden kijken? Ja, graag! De vrienden van Peppa sleeën van de grote heuvel af. Oeh! Yahoo! Oh nee, George is uitgegleden op de grote heuvel. Heel grappig, George. Maar zo grappig vindt George dat absoluut niet. Het is heel makkelijk om daarboven uit te glijden. Misschien moet ik George dragen. Papa, kan je mij misschien ook dragen? Ho, al goed, Peppa. En nu maar hopen dat jij niet uitglijdt, papa Big. Kalm aan maar, mama Big. Weet je nog, ik kan heel goed mijn evenwicht bewaren. Nee. Laten we gaan racen. Ja! Klaar voor de start. Af! Daar zijn we al. Op de top van de grote heuvel. Wees voorzichtig dat je niet uitglijdt, papa Big. Ik zal heus niet uitglijden. Ah. Wow. Wow. Papa is net een hele grote sneeuwslee. Wij gaan gewoon de slee race winnen. Hoera! Peppa en George zijn de winnaars. Goed gedaan, Peppa. Mijn papa is een bijzonder goede sneeuwslee. Dit is niet grappig. Een klein beetje grappig is het wel, hoor. Ja, eigenlijk is het heel grappig. Spelen met de bal. Peppa en George gaan in de tuin spelen met hun bal. Joepie! George gooit de bal in de lucht, zo hoog als hij kan. En hij vangt hem. Dat kan ik ook. Kijk. Wee! Oh. Peppa heeft de bal gemist. Dit is een stom spel, zeg. Daar komt Peppa's beste vriendin, Suzie Schaap, aan. Suzie heeft twee tennisrackets bij zich. Hallo, Peppa. Hallo, Suzie. Laten we tennissen. Ja, dat klinkt leuk. Komt-ie, Suzie. Oh! Suzie heeft de bal gemist. Oh! Nu heeft Peppa de bal gemist. Peppa en Suzie zijn dol op tennissen. Maar George voelt zich een beetje buitengesloten. Oh, sorry, George. Je kan niet mee tennissen. We hebben maar twee tennisrackets. Ik weet wat. George kan de ballenjongen zijn. Ja, dat is heel erg belangrijk werk. George wil graag de ballenjongen zijn. Hij moet de bal ophalen als die te ver gaat. Komt-ie, Suzie. Oh, gemist. Ballenjongen! Dank je, ballenjongen. Oh, ballenjongen! Dank je, ballenjongen. Ballenjongen! Oh nee, George vindt dit spelletje toch niet zo leuk. Daar zijn Henkie Hond, Pedro Pony, Kaatje Kat, Kelly Konijn en Karel Konijn. Hallo allemaal! Hallo! Wij zijn aan het tennissen. Mogen wij ook meedoen? Maar er zijn niet genoeg rackets. Oh. Laten we iets anders spelen. Zullen we gaan voetballen? Ja, ja, voetballen! Jongens tegen de meisjes. Elk team heeft een keeper nodig. Ik! Pedro Pony en Kelly Konijn gaan snel op doel staan. Wij trappen af. Doelpunt! Karel
konijn heeft een doelpunt gemaakt. De jongens gaan winnen! Dat is niet eerlijk! We waren nog niet klaar! Hé, je speelt vals! Je mag de bal niet vasthouden! Jawel, ik wel! Ik ben namelijk de keeper! Zet hem op, Billy! Scoren! Doelpunt! Hoera! Dit doelpunt is afgekeurd! Nee, mooi niet! Ja, mooi wel, hoor! Nee, mooi niet! Wat een hoop lawaai maken jullie! Papa, de jongens spelen vals! Nee, de meisjes spelen vals! Volgens mij hebben jullie een scheidsrechter nodig. Wat is een scheidsrechter? Dat is iemand die erop let of iedereen wel eerlijk speelt. Ik ben de scheidsrechter wel! Stop, stop! Ik ben de scheidsrechter. Het eerste team dat nu scoort, heeft gewonnen. Hoera! Waar is de bal? Snel, maak een doelpunt! Doe iets! Doelpunt! Karel Konijn heeft een doelpunt gemaakt. Hoera! Wij hebben gewonnen! Aww. Voetbal is een stom spelletje. Wacht eens even. De jongens hebben in hun eigen doel geschoten. En dus hebben jullie gewonnen. Echt waar? Hoera! Wat is voetbal leuk, zeg! Modderpoelen. Het regent vandaag. Peppa en George kunnen dus niet buiten spelen. Papa, het regent niet meer. Mogen we nu buiten spelen? Oké. Ga dan maar gauw. Peppa speelt graag in modderpoelen. Ik hou van modderpoelen. Peppa, als je in de modderpoel springt, moet je wel je laarzen aan. Sorry, mama. George houdt ook van modderpoelen. George, als je in de modderpoel springt, moet je wel je laarzen aan. Peppa vindt het leuk om op haar kleine broertje George te passen. George, laten we nog meer modderpoelen zoeken. Peppa en George hebben een hoop plezier. Peppa heeft een kleine poel gevonden. George heeft een grote poel gevonden. Kijk, George. Dat is pas een grote modderpoel. George wil als eerste in de grote modderpoel springen. Wacht, George. Ik moet eerst kijken of het wel veilig voor je is. Ha. Mooi, het is veilig voor je. Sorry, George. Het is maar modder. Peppa en George vinden het leuk om in modderpoelen te springen. Kom mee, George. Dan gaan we het aan papa laten zien. Al heb je ooit. Papa, papa, raad toch eens wat we hebben gedaan. Even denken. Hebben jullie televisie gekeken? Nee, nee, papa. Zijn jullie in bad geweest? Nee, nee. Ik weet het. Jullie hebben in modderpoelen gesprongen. Ja, papa.
We hebben in modderpoelen gesprongen. Haha, kijk eens hoe vies jullie zijn. Oeh. Nou ja, het is maar modder. Laten we het snel schoonmaken, voordat mama het ziet. Papa, als we het schoongemaakt hebben, komen mama en jij dan ook spelen? Ja, we kunnen allemaal in de tuin spelen. Peppa en George hebben hun laarzen aan. Papa en mama hebben ook hun laarzen aan. Peppa vindt het leuk om op en neer te springen in modderpoelen. Iedereen vindt het leuk om in de modderpoelen te springen. Oh, papa Big. Kijk toch eens hoe vies je bent. Het is maar modder. Beste vriendin. Peppa zit te wachten op haar beste vriendin, Suzie Schaap. Hallo, Suzie. Nee. Hallo, Peppa. Suzie Schaap komt bij Peppa spelen. Nee. Peppa vindt Suzie leuk. Suzie vindt Peppa leuk. Ze zijn beste vriendinnen. Peppa, waarom gaan Suzie en jij niet op je kamer spelen? Oké, mama. George wil ook meedoen. Peppa en Suzie vinden het leuk om op Peppa's kamer te spelen. George ook. Nee, George. Dit spel is alleen voor grote meisjes. Ga met je eigen speelgoed spelen. Peppa en Suzie willen met z'n tweeën spelen. Kijk, ik ben een kleine veenprinses. Ik ga met mijn toverstaf zwaaien. En ik verander jou in een kikker. George wil niet alleen spelen. George wil ook meedoen. Nee, George. Ik speel met Suzie. Jij moet ergens anders spelen. George wil met Peppa spelen. Hij voelt zich een beetje eenzaam. George, kun je me even helpen? Ik ben chocoladekoekjes aan het bakken. Iemand moet de kom uitlikken. George vindt het leuk om mama te helpen met koekjes bakken. Maar hij wil liever met Peppa spelen. Ik wil zuster zijn. En ik wil dokter zijn. Maar wie zal onze patiënt zijn? George! Peppa en Suzie spelen graag doktertje. George ook. Peppa luistert naar de longen van George. Nou, George, even diep ademhalen en hoesten. Volgens mij zit je hart los. Ik zal er een pleister op doen. Mondje open. Suzie neemt de temperatuur van George op. Oh nee, je bent echt heel erg warm. Je moet in bed blijven. Minstens 3 jaar. Papa Big komt George opzoeken. Oh nee, wat is er met George? Geen zorgen, papa. Het is maar een spel. George is onze patiënt. Oh, aha. Mag de patiënt bezoek ontvangen? Heel eventjes maar. Hij kan snel moe worden. Koekjes!
Ja, die zijn voor George. Het is een medicijn, daar wordt hij beter van. Pardon, dokter. Kunt u me helpen? Ik heb pijn in mijn buik. Hi, dat kietelt. Ik kan hem horen knorren. Ik denk dat je honger hebt, papa. Dan denk ik dat ik veel koekjes nodig heb om weer beter te worden. Ik ook. Ik ook. Ik ook. Hap. Hap. Verstoppertje. Peppa en George spelen verstoppertje. George gaat zich verstoppen. Hij moet snel een plekje vinden voordat Peppa klaar is met tellen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. George heeft zich verstopt. 9. Precies op tijd. 10. Wie niet weg is, is gezien. Ik kom. Peppa moet George gaan zoeken. Gevonden. Peppa heeft George gevonden. George, ik heb je te makkelijk gevonden. Nu is het Peppa's beurt om zich te verstoppen. 1, 3. Ik zal helpen met tellen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oké, George, kijk nu maar. Nu moet George Peppa gaan zoeken. Oh. Peppa zit niet onder de tafel. George, heb je eraan gedacht boven te kijken? Peppa zit niet onder het bed. Wat was dat voor een gek geluid? Peppa zit niet achter het gordijn. Daar is dat gekke geluid weer. Wat zou dat toch zijn? Ja! George heeft Peppa gevonden. George heeft me gevonden. Nu moet papa zich verstoppen. Oh, maar ik vind dat George nog een keer mag. Maar George is niet zo goed in verstoppen. Ik weet zeker dat het dit keer beter gaat. Doe je ogen dicht en begin met tellen. 1, 2, 3. Oh jee, Peppa zal George 4, makkelijk vinden. 5, 6. George, kom 7, eens hier. 7, 8, 9, 10. Wie niet weg is, is gezien. Ik kom. Oh, George zit niet onder de tafel. Maar George zit toch altijd onder de tafel? Heb je eraan gedacht om boven te kijken? Ik weet waar hij zit. George zit in de speelgoedmand. Oh. George zit niet in de speelgoedmand. Waar zou hij toch zijn? Peppa kan George nergens vinden. Papa, ik kan George niet vinden. Lieve help, waar zou hij toch kunnen zijn? Eigenlijk denk ik dat er iets over George in de krant staat. Hehehehe.
George, gevonden! Oh, George, maar jij hebt je goed verstopt. George had zich de hele tijd verstopt achter papa's krant. Mama moet werken. Mama Big is aan het werk op de computer. Papa Big maakt soep voor de lunch. Papa, mogen we mama op de computer kijken? Ja, als jullie haar maar niet storen. Ze moet een hoop belangrijk werk doen vandaag. Dankjewel, papa. Mama Big moet een hoop belangrijk werk doen. Mama, mogen George en ik op je schoot zitten en met je meekijken? Ja hoor, als jullie maar stilzitten. Peppa en George vinden het leuk om mama op de computer te zien werken. Mama, mogen we Vrolijke Mevrouw Kip op de computer spelen? Straks kunnen we Vrolijke Mevrouw Kip spelen, maar nu moet ik werken. Mama, mogen wij je helpen? Nee, Peppa, niet aan de computer komen. En George, jij moet er ook vanaf blijven. Kijk, George, dit mag dus niet. Peppa, stop! Sorry, mama. Ik wilde George alleen laten zien dat hij dat niet mag doen. Oh, dat hoort de computer helemaal niet te doen. Papa Big! Papa Big! Wat is er, mama Big? Papa Big, kun jij de computer maken? Ik maak de lunch wel af terwijl jij de computer maakt. Ik zal het proberen, mama Big, maar ik ben niet zo goed in die dingen. Oh, dank je, papa Big. Papa Big gaat de computer maken. Misschien moet ik hem even uitzetten. En dan weer aanzetten. Papa Big heeft de computer gemaakt. Hoera, papa! Ja, ik ben best goed in die dingen. Papa, mogen we nu Vrolijke Mevrouw Kip op de computer spelen? Dat moet je even aan mama vragen. Mama zei net dat we dat straks mochten spelen. Nou ja, dan is het goed. Maar ik weet niet waar de disk is. En dit ben ik. Nu is mijn beurt. Wat is daar toch aan de hand? Mooi, ik zie dat de computer het weer doet.
Peppa, George, mama en papa Big zitten aan het ontbijt. Het is een prachtige zonnige dag en Peppa en George kunnen niet wachten om in de tuin te gaan spelen. Mama, mogen we alsjeblieft buiten spelen? Jullie mogen buiten spelen als je je ontbijt op hebt. George, drink je sap niet te snel op. George heeft zijn sap te snel opgedronken en nu heeft hij de hik. Mogen we nu buiten spelen, mama? Niet terwijl George de hik heeft. Maar zijn hik is over, mama. Of niet soms, George? Nou, oké, jullie mogen buiten spelen. Maar pas wel een beetje door. Peppa en George vinden het leuk om buiten te spelen. George, ik gooi de bal en jij moet hem dan vangen. George, stop eens met die hik. George! Nu moet je de bal naar mij gooien en moet ik hem vangen. George! Lieve help, de hik van George verknoeit het spelletje. George, ik weet hoe je van de hik afkomt. Dan moet je doen wat ik zeg. Wrijf eerst over je hoofd en dan over je buik. Mooi, nu is je hik over. Peppa's oplossing voor de hik heeft dus niet geholpen. George, je hebt het verkeerd gedaan. Ik weet nog een manier om eraf te komen. Eerst spring je 3 keer op en neer op 1 been. En nu zwaai je met je armen op en neer en steek je je tong uit. En nu doe je je ogen dicht en draai je 3 keer rond. Heel vlug. Peppa's nieuwe trucje werkte weer niet. George heeft nog steeds de hik. Ik weet het. Om van de hik af te komen, moet het diggertje schrikken. George, ik ga je laten schrikken. Maar onthoud goed, het is maar een spelletje en je komt van je hik af. Dus je weet het, het is maar een spelletje hoor. Peppa, je moet niet zo wild doen met George. Hij is nog maar klein. Sorry, mama. Ik wilde George alleen maar van de hik af helpen. De hik van George is weg. Daar komt papa Big met 2 bekers sap. George, als je te snel drinkt, krijg je de hik weer. Ik ben niet zo klein als George. Ik kan mijn sap zo snel opdrinken als ik wil. Fietsen! Het is vandaag een mooie dag en Peppa en George rijden op hun fiets. Dat is een prachtige pompoen, papa Big. Papa Big is erg trots op zijn pompoen. Pompoenen zijn de enige dingen die ik kan verbouwen. Waarschijnlijk omdat ik zo van pompoenentaart hou. Kom mee, George! Henkie, Susie, Kelly,
Peppa en haar vrienden Henkie Hond, Suzie Schaap en Kelly Konijn rijden op hun fiets. George rijdt op zijn driewieler. Hij is zo langzaam. Laten we naar papa Beer's pompoen racen. Als we naar papa's pompoen racen, moeten we oppassen dat we er niet tegenaan botsen. Papa zal erg verdrietig zijn als de pompoen stuk gaat. Geen zorgen, Peppa. Ik win. Peppa en haar vrienden racen naar de pompoen. Hé, hey, pas op voor mijn pompoen. Hoera! Peppa, pas op. Papa's pompoen. Sorry, papa. Kijk, George eens. Hij is zo langzaam. George rijdt nog op een babyfiets. Die van jou is ook een babyfiets, Peppa. Jij hebt nog zijwieltjes. Ik kan al fietsen zonder mijn zijwieltjes. Nee. Ik ook. Ik ook. Ik ga de heuvel weer op. Ga je mee, Peppa? Nee, ik denk dat ik hier blijf. Nee. Tot strakjes. Doei. Peppa zou willen dat ze geen zijwieltjes op haar fiets had. Papa, ik wil die zijwieltjes niet meer op mijn fiets hebben. Denk je dat je zonder ze kunt fietsen? Ja! Oké, Peppa, ik haal ze eraf. Papa Big haalt de zijwieltjes van Peppa's fiets af. Weet je zeker dat je gaat fietsen zonder zijwieltjes? Ja! Maar dat heb je nog nooit gedaan. Ik kan het wel! Ik kan het! Dat is niet grappig. Fietsen zonder zijwieltjes is niet makkelijk. Zal ik je even helpen, Peppa? Ja, graag, papa. Oké. Klaar voor de start. Af. Niet loslaten, papa. Niet bang zijn. Ik heb je vast. Dat gaat heel erg goed, hoor, Peppa. Hou me vast, papa. Gewoon blijven trappen. Peppa fietst alleen, zonder zijwieltjes. Papa, je liet me los. Haha, je fietst de hele tijd al helemaal alleen. Echt waar? Je bent er echt heel goed in. Meen je dat? Oh, ik kan het echt. Kijk mij eens. Ik kan echt fietsen. Kijk dan toch. Henkie, Suzie, Kelly, kijk. Ik heb mijn zijwieltjes helemaal niet meer nodig. Kijk dan toch. Wedstrijdje naar papa's pompoen. Wee! Peppa, kijk uit. Mijn pompoen. En ik ga winnen. Peppa kijkt niet goed uit. Wow. Lieve help, Peppa heeft papa's pompoen geplet. Sorry dat ik je pompoen heb geplet, papa. Geen zorg over de pompoen. Het belangrijkste is dat jij niets hebt. Maar in het vervolg moet je wel kijken waar je fietst. Dat beloof ik je, papa. Mooi. Nou ja, nu de pompoen geplet is, kan ik er mooi pompoentaart van maken. Lekker, pompoentaart! En omdat papa's pompoen zo groot is, is er genoeg pompoentaart voor iedereen. Hoera! Picknick. Het is een mooie zonnige dag. Peppa en haar familie gaan vandaag picknicken. Papa Big draagt de picknickmand. Picknicklaken, brood, kaas, tomaten en limonade. Zijn we soms nog iets vergeten? Mama's aardbeientaart. Hoho, het was maar een grapje. Mama's zelfgebakken taart zit er ook bij. Is iedereen klaar? Ja! Dan gaan we! Dat is een mooi plekje voor onze picknick. Oh, wat is het heerlijk buiten. We zouden eigenlijk wat moeten gaan sporten.
Ik wil eten en dan slapen. Ik ga echt geen rondjes rennen, hoor. Ik ook niet. Laat papa maar rondjes rennen. Zijn buik is veel te dik. Mijn buikje is niet dik. Maar straks ga ik toch sporten, zelfs als niemand meedoet. Dat is toe. Goed idee, mama Big. Ik heb toch zo'n trek. Verrukkelijk. Ik ben opeens een beetje moe. Ik dacht dat je wat wilde rondrennen, papa Big. Strakjes. Kijk, een eendenvijvertje. Mama, mogen we ze voeren? Ja, voer ze dit restje brood maar. Peppa en George zijn gek op eendjes voeren. Mama, ik denk dat ze meer willen. Er is niet meer, schat. Ze hebben vast genoeg gehad. Sorry, mevrouw Eend. We hebben geen brood meer. De eendjes willen meer. Nu heeft papa Big wel genoeg gesport. Wat? Zijn jullie daar weer? Peppa zei toch, het brood is op. Mama, we hebben nog wel aardbeientaart. Goed, als er nog wat taart overblijft, mogen ze dat hebben. Iedereen smult van mama's zelfgebakken aardbeientaart. Oeh, een wesp. Ik haat wespen. Weg. Maak je niet dik, mama Big. Het is maar een klein wespje. Oh, ga weg, wesp. Blijf stilstaan, lieverd. Dan vliegt hij wel weg. Zie je wel? Je moet gewoon stil blijven staan. Huh? Wegwezen. Bah! Wow! Help! Wow! Kst! Haal die wesp weg! Wow! Ik hoop dat papa niet gestoken wordt. Wow! Ga weg, jij naarbeest! Nee, papa rent veel te hard voor dat kleine wespje. Wow! Kom, taart eten! Voor de wesp terugkomt. Oh nee, we zijn de eendjes helemaal vergeten. Eindelijk, ik ben hem kwijt. Ik had dat werkelijk nooit gedacht, papa Big. Je bent dus kilo's kwijt? Gelukkig heb ik wel mijn aardbeientaartje weten te redden. Wacht, papa. We zouden taart bewaren voor de eendjes. Oh? Jullie boffen maar, zeg. Zeg maar dankje, papa Big. Heel graag gedaan, hoor. Ho, ho. Kom, we gaan naar huis. Zeg de eendjes maar gedag. Dag, eendjes. Tot ziens weer. Thank you.